Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. We staan weer voor de volgende wedstrijd. Numero 7 in de competitie. En als één dat je mij zijn hier vooral als die wedstrijd tussen Jong Utrecht en Cambuur op het programma staat, de zonder speelronde, dan gaat dat om de wedstrijd tussen de nummer lijst en voorlijst. Dan hier ik toch van, nou dat gaat niet gebeuren. Maar zo is het wel. Wel lijkt dat ik even voor aan Remco Balk. Want het is toch een aparte gewaarwording om op die positie zijn record te spelen. Ja, dat had ik zeker niet verwacht. Maar ook totaal niet gehoopt natuurlijk. Maar ja, we kunnen er helaas niks meer aan doen. En ja, als we morgen gewoon weer 3 punten pakken, dan ga je ook weer wat plekjes omhoog natuurlijk. Ja, dat is waar, maar er moeten nog wel punten komen. En dus moeten er goals komen. Want ja, als je niet scoort, kun je niet winnen. Nee, tuurlijk. Je hebt goals nodig om te winnen. En ja, we hebben nog maar 1 gescoord. Maar ik voel gewoon dat het wel gaat komen. En daar gaan we morgen mee beginnen. Remco Balk, dan moeten wij toch met hem even zeggen naar het feit dat ja, de gele kaarten aardig uitbluwen. We houden het al hierbij, hebben het zien Remco zijn. En of het helpt weet ik net, maar hij had er nog maar 1. Dat gaat best goed met hem. Ja, dat gaat goed, dus dat moet ik ook zo houden. Heb ik gelijk als het 1 is? Ja, het klopt. Het is 1 tegen Dordrecht, maar dat is ook beter voor mij. Ja. Dat is een beetje flauw opmerking, maar het gaat best goed, hè? Ja, gelukkig wel. Alleen nu moeten de goals nog komen en gele kaarten uitblijven. En ik ben naar de trainer, Henk de Jong. Ja, het is zelfs altijd de vraag, waar stelt hij nou weer op? Op de training wie er eigenlijk net heel volle chocola van te maaien. Maar dat hebben we net goed zien, zo zei het Henk de Jong. Ja, dat is hier net een geheim weer. Maar soms mag ik even niks vertellen. Hè? En gewoon spelen. We zitten zat erbij, dus maakt het eigenlijk net voluit wie spelen kan. We moeten nou zien dat we die bal erin zitten en dan geven we het aan. Maar starig aan komt die selectie er toch om. Wordt die selectie fitter en moet er wat gebeuren. Want ja, deze positie is net des Cambuurs. Maar, geen niks, Henk de Jong, dat komt al hier wel goed. Als het juist, hoe we spelen en de kans die we krijgen is hartstikke goed. We krijgen bijna geen goals in. Ja, dat gaat omdraaien. Dat gaat omdraaien. En dit is de opstelling van Cambuur. Met Tyriek Mercera als linksback. Met Tony Rulke als verrassende hangende linker-onvaller. En Afolabi, de Nigeriaanse Ier, maakt het zijn debuut in de basis bij Cambuur. Want er moeten punten komen tegen Jong FC Utrecht. Nou ja, dat voel in de eerste 30 minuten nog net echt mooi. Want Jong FC Utrecht is best een getalenteerd team. Hier er echt wel wat spelers in staan die heel dicht in het eerste elftal aanhingen. En dan weet je, niks gaat makkelijk. Maar dat weet Cambuur al lang dit seizoen. Dit is een voorzetje van Balk naar Afolabi. Daar krijgt de spits zijn allereerste mogelijkheid. Hij rost hem heel goed de goal heen, maar hij liet wel zien dat hij er zit. Jonathan Afolabi. Van Mullen, maar een heerlijke paas. Maar net de verkeerde kleur. Dat is een beetje spietig. En dan kan er omvallen worden. Terug Adrian Blake aan de kant van Jong FC Utrecht. Maakt het een mooie beweging. Komt er binnen en shit. En zal dit Jong FC Utrecht zien dat ze wel degelijk wat in huis hebben. Balbezit weer van Cambuur. Diemers, ja, hij is het dree- en angelpunt in het team van Cambuur. Maar net alles gaat goed. En ik kan Utrecht eruit komen. Maar dit prachtige paas op de voetsprintende Miguel Rodriguez komt alleen nog voor Thijs Jansen. Die docht alles goed, want die maakt de hoek liets. Maar dan had Cambuur wel een waskoringsschotje te pakken. Dit is echt een waskoring aan de kant van FC Utrecht. Want deze bal wordt scherp voorzet. Komt de bal weer voor de voeten van Miguel Rodriguez. En dan zit hij hem naast. En dan weet je als Cambuur zijnde, de zinstander docht wel degelijk mooi. Dat is vaak zo met die jong teams. Er zit een prototalent in. Hier zet De Leeuw het blok, brengt de bal bij Rulke. Die griemt er wat om, krijgt dan wat hulp van een Utrecht-speelder. En daar is de overtreding van Massin Gadari op Jonathan Afolabi. Het is net een hele zwiere overtreding. Het krijgt al een rode kaart. Dat is een behoorlijke straf voor de rechtervleugelverdediger van FC Utrecht. Ja, in de penalty is er zelfs ook het geval. Ja, hij viel het contact. Afolabi gaat lezen en versiert de penalty. En hij hijst de bal op. Kom maar, ik neem hem zelfs wel. En dan is het nou een jaloerlijke speling
1-0 voor Cambuur. Wat een opluchting is dat voor de Ljouters. Eindelijk een doelpunt. Eindelijk ook een penalty benut. Want ja, de eerste 3 penalties van dit seizoen die werden net benut. Maar de 4e keer erin via Afolabi. En Cambuur Sint man. Soenje zei ze, dat moet goed komen. Oh, dit is een aardige poging van Michael de Leeuw. Get er krek doorheen. Hij kan er nog een beetje omlaat zien. Nou, als de boer met Pienemoelen, ik weet het wel. Maar Liekwols, hij liet hem aardig zijn. Dit is Kazas, mooi een prachtige lange bal. Wordt de Romlijn terug Rilke en dan komt de bal voor. Komt net echt voor. Kan Diemers oppakken. Krijgt Diemers ook het schot. En dan is de keeper aan de andere kant, Tom de Graaf. En zo begon Cambuur druk uitoefening op de defensie van FC Utrecht. Logisch zelfs, maar die steen met Sieman. Hier is Tyrik Mercera in balbezit. De linkervleugelverdediger, die het uitstekend. Sjocht de bal naar links. Tony Rilke. Hey, die krijgt hem weer waarom Mercera. En dan jaast hij hem erin. Dat is lekker. En dan is het 2-0. En dan weet je, dit zit in de knip. Dat kan je net missen. Je moet er echt wat geluk hebben, maar dat komt ook omdat je druk zet. Want hier is zelfs de middenvelder van FC Utrecht, Silas Andersen, die het enorm help biedt onder de onval van Cambuur. Hier Zuid Andersen, alsjeblieft Mercera, daar haast hem. En de linkervleugelverdediger knalt hem binnen. 2-0, maar nog een 20 minuten te gaan. Dan had Cambuur de zaak in de knip. En controleren ze de wedstrijd. En kun je dus ook al hier oren spelers inbrengen. Nicky Soeren bij Galicium zeggen hem even aan de balkamer erin. Dit is van Mullen. Spelen op een paar schoonheidsfoutjes naar. Een prima wedstrijd, maar dit is zelfs een heerlijke paas. Op verder de Jong en die chip de boer de keeper in. Ja, prachtig doelpunt. Heerlijke paas van Van Mullen. Mooi aanmaken terug. Verder de Jong. Keurig op die starten in. Tjoep, dan gaat hij er oerheen. En dan is er geen houden meer aan. Ook net voor Nazir Held. Die nog alle waardocht om die bal eruit te hellen. Maar hij rost hem in het dak van de goal. En dan is het 3-0. Heerlijk toch, zei ze, om zo even te voetballen. Iedereen kan erin komen, man. Benjamin Paulus komt erin. Hier is hij aan de bal. Ja, hij heeft wat privéproblemen gewoon. We zullen er net een voluit uitweiden. Maar het is wel een talent, ja. Via de vingertopjes van de Graaf in de boetekant van de peel. Get dit schot er krijgt net in. Maar wat Silly Bleed was dat hij weer gewoon voetballen kan. Dit is prima die en toch de Belg. En zo, ja, viel je eigenlijk gewoon dat er nog wel een doelpunt in zit voor Cambuur. Dan komen ze staren gewoon in richting van de 80 minuten. Hier komt Pauwels weer in balbezit. En Pauwels ziet het wel heel vaak zien man op. Get nou de combinatie jongen daar met Mark Diemers. Die luidt hem naar Verder de Jong. Ho, Verder. Die hier er iemand man. Dit hier de tweede goal van de middenvelder van Cambuur. Wat een kans is dat. Maar nou, docht hij net. En dus voetbalt Cambuur lekker terug. Maar Diemers naar Pauwels, Pauwels weer naar Diemers. Alles ballen inleveren op Diemers. Kijk, dan moest even opletten. De wie is die toen nou? Daarheen. Ja, en dan doe ik dit. En dan doe je hem dat. Precies. Ah, dat gaat hij heel goed. En dan is het daar een prima paasje van Pauwels op Mercera. Wat een heerlijk doelpunt is dit. En dan kan de ontlading maar komen. Ek voor de fans die het weer mooi reizigen binnen naar Utrecht. Tyrik Mercera. Hij maakt het 2 doelpunten in deze wedstrijd. Tik. Prachtig paasje van Pauwels. En dan is de keeper Sjoen. En dan leidt hij er weer in. En dan is het 4-0. En dan heeft Cambuur een protte ellende van hem afspelen in deze wedstrijd. Komt er nog meer dan? Dat is de vraag. Van Mullen weer maar een heerlijke stekbalsie naar de rechterkant. Kan die bal voorkomen? Nou ja, dan komt hij wel bij Diemers zelfs. Diemers is altijd onspeelbaar op een ronde van een sectiemeter. Lopt er hem naar Mercera. Ho. Daar hier Mercera hast de wedstrijdbal op. Eerst keer maar een hattrick. Maar dat slaagt het net. Maar wat een heerlijke bal is dit steeds van Diemers. Hij schucht het dan toch. Leidt hem bij de tweede peel. Ja, Mercera is lang, kan koppen. Maar dat slaagt het wel in net. Cambuur houdt het op 4-0. Het is een prima oorwinning. En dat moet zijn weer. Het jouwt een protte positiviteit bij de Ljouters. Tyrik Mercera, ja, dat kan wel een glimlachje af volgens mij. Hè? Ja, zeker. Na zo'n wedstrijd mogen we wel trots zijn. Je lost eerst het probleem op aan de linkerkant in de verdediging. En wat denk je nou, ja, dan moet ik er even op en erover. Hè? Ja, ik deed gewoon mijn best en ik ben blij dat ik mezelf kon belonen met twee extra goals. Ja. Maar Henk, 4-0, ja, is er een opluchting? Ja, ik zie wel opluchting bij die spelers die Dat is wat ik jaar, Ja, maar die jongens, we trainen dus uit de naden en dan moest ik eens een keer wat geluk hebben. Hè? En ik terecht wel natuurlijk, hè? Maar ja, dit doet gewoon goed. Dit jouwt ik vertrouwen naar de toekomst en nog maar we we trots zetten kennen. Er komen nog wat jongens bij, Nieling komt er nog weer bij, worden we fitter. Dus we krijgen een prachtige ploeg. We hebben, ik denk elke wedstrijd meedoen kennen om de winst. I like to take penalties, so it was good to score. Very easy, 1-0.
And that was, it was a relief, wasn't it? Yeah, you can see after the goal, we started to play better football. Everybody was relaxed, so it was really good to get this win. Nou ja, goed, één zwaluw maakt geen zomer, dat weet ik echt wel, maar ja, al wat ging je dit even nodig, hè? Ja, geweldig. Ik ben hartstikke blij mee. En dit is de stand. FC Den Bosch Boppenhoorn, dat hier net in verwacht op Varhoorn. 16 punten uit zo'n wedstrijden. In de achtervolging Excelsior en Helmond Sport. Maar wij zoeken naar het rechterrichtje. Daar op plak nummer 14 Cambuur. Zo'n punten uit zo'n wedstrijden. Ze skurken weer wat om bij de middenmoot. Ach ja, Vitesse is zelfs de klos van dit weekend. Want die kregen maar juist 6 punten in mindering. Zit dan Jongetje met 4 punten. En Jong FC Utrecht blult sneer werd het stier. Onderhoorn met 2 uit zo'n. Jongen, nou, het is toch een opluchting, hè? De 3 punten binnen, die worden meenam vanuit de Galgenwaard. Waar wit is het de opzet voor wat moois. We blijven het al je volgen. De eerstkomende wedstrijd van Cambuur is thuis in het eigen stadion. Om kwartier voor 5 op 9 middag zit de thuiswedstrijd in FC Emmen op het programma. En de bewijder de man is daarna weer, maar een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.